Wat ga je nou doen? Hallo. Het ruikt er wel echt naar brood. Ja, daar ga ik niet op wachten hoor. Godverdomme. Hallo jongens. Ja, doe wel. Hallo maatje. Hallo mevrouw. Nee joh, je moet gewoon praten, je moet niet zo... Kijk maar. Wat je binnen? Mag ik eens? Kijk maar. Ja, dat proef wel dan zeg. Hou nou goed. Ja, dat zeg ik. Ik word helemaal ingezoomd. Hoi. Ja, moeder. Wacht, Doe even goed. Ga tegen die vrouw koude Arie zeggen. Koude aai. Ja, je moet er ook. Maarten, je bent echt een homo.